Zij is initiatiefnemer van een open brief waarin de oppositie pleit voor een parlementair onderzoek naar de kredietcrisis. En wat vindt hij daarvan, hoogleraar financiële markten Arnoud Boot? U zei net, de marktwaarde van de bankier is ook ingestort, zei u net. Maar wat is de marktwaarde van een goede bankier op dit moment? Nou, ik denk dat je er niet aan ontkomt om een bereidheid te hebben om tussen 500.000 en 1 miljoen te gaan betalen. Per persoon. Ja, ik moet zeggen dat ik dat echt eigenlijk absurd vind. De baas van de Nederlandse bank verdient 390.000 euro. Vorstelijke bedragen, laten we wel wezen. Ruim 2 keer de balken en de norm. Om dan bankiers in te gaan huren die publieke taken gaan vervullen, laten we wel wezen. Die dan voor 500.000 tot 1 miljoen aan het werk moeten gaan, nadat er een vertrouwenscrisis is ontstaan in het bancaire systeem en ook tussen de consumenten en de bankiers. Ik vind dat zijn misschien wel de mensen die moeten zorgen dat ABN AMRO, de beslissingen die daar genomen moeten worden, het type managers wat je daar nodig hebt, dat zijn managers die zul je redelijk goed en heel goed bij onze standaarden, ja, bij onze standaarden, moeten belonen. En die salarissen die liggen op een fundamenteel hoger niveau op het moment dat je consultants gaat inhuren. Want daar ontkom je natuurlijk ook niet aan, een consultants inhuren. Het ministerie van Financiën is niet opgebouwd om banken te leiden. Ja, ze hebben een aantal ambtenaren die geweldig goed werk doen. Maar die ambtenaren die kunnen toch niet 's morgens zich met ABN AMRO bezighouden en tussen de middag met ING en 's avonds met Egon. Zo werkt het niet. Dus je moet hele goede mensen inhuren. Kijk, ik ben er niet bij voorbaat van overtuigd, want dat is uw redenering, is dat goede mensen alleen nog maar in te huren zijn voor dit soort kapitalen en onverantwoorde bedragen, terwijl een groot deel van die mensen mede verantwoordelijk is voor het verlies van heel veel geld. Vorige week bracht hij een nieuwe plaat uit, Life is a Festival, DJ en producer Don Diablo. Wat verdient een weekendje DJ'en? Het is toch schande, toch? Schande. Genoeg om niet in een kredietcrisis te raken. Ik merk wel dat door de recessie, die al een aantal jaren gaande is, zeker in de muziekindustrie, dat de daadwerkelijke cd-verkoop is echt afgenomen. Dus je moet gewoon creatief zijn en op andere manieren proberen je geld te verdienen. In mijn geval is het door middel van shows. Je bent 4 jaar bezig geweest, hè, met dit album? Ja, 4 jaar. Dat lijkt mij lang. Of staat dat er wel voor een album, 4 jaar? Nou, dat is misschien een beetje overdreven lang, ja. Dat is voornamelijk omdat ik geen band had. En als je een band bent, dan maak je beslissingen met z'n allen. En in dit geval leefde er een soort van band in mijn hoofd en die hadden eigenlijk continu ruzie met elkaar. Als DJ heb je het eigenlijk gewoon heel goed. Want ja, je bent een one-man band. Dat betekent dat je geld ook niet hoeft te delen. Dat geeft je creatief wat meer vrijheid, omdat je wat minder concessie hoeft te doen. Maar ben je dan ook Don Diablo eigenlijk een beetje zo'n soort contactgestoorde nerd die gewoon de hele nacht thuis achter de computer zit en denkt, had ik maar een vriendinnetje? Dat eerste wel. Ja. Nou ja, heel eerlijk gezegd eigenlijk wel, ja. Ja, een heleboel mensen denken dat het heel anders is, dat het een rock'n'roll is en lekker met je neus op de tafel snuiven en de hele dag in je onderbroek rondrennen door het huis met 14 groepies. Dat is eigenlijk alleen op woensdag en voor. Ja. Je zou kunnen zeggen, de kredietcrisis is nog in volle gang. Ja. Is het niet een beetje vroeg om nu al een parlementair onderzoek te willen? Ik denk dat het heel goed is als het parlement daarover kritische vragen stelt, onderzoek doet. Ook om zich voor te bereiden op de toekomst, hè, dus de periode waarin het allemaal rustiger wordt. En waarin we onvermijdelijk een groot aantal maatregelen zullen moeten gaan treffen. Dus een parlementair onderzoek kan natuurlijk ook de kennis ondersteunen en daarmee de positie van het parlement aanzienlijk versterken. Het is een van de grootste crisissen die je kunt voorstellen voor iedereen die op dit moment in het parlement zit. Wat het parlement op dit moment moet doen, is naar de bal kijken. En die moet dus kritische vragen stellen op dit moment aan de regering. Ja. Waarom is Wouter Bos geen enkele vraag gesteld? Waarom heeft geen enkele partij een aantal experts gevraagd van hoe moet je ABN AMRO of Fortis op dit moment aanpakken? En Wouter Bos geconfronteerd met de wijze waarop die partij heeft uitgevonden dat je zou moeten aanpakken. Waarom heeft die discussie niet plaatsgevonden? Waarom is de discussie alleen over die salarissen? Nee. Als jullie geen enkel vertrouwen hebben in Wouter Bos op dit moment hoe die het aanpakt, dan moet je nu gaan praten over een parlementair onderzoek. Op dit moment. Maar dat vertrouwen is er op zich wel. Dat Wouter Bos in ieder geval op een wijze bezig is die in lijn kan zijn met de belangen die Nederland heeft. Dat is op dit moment de rol van het parlement om Wouter Bos op scherp te houden. Maar je houdt hem niet op scherp op deze manier. Het alleen maar kritische vragen stellen in de Tweede Kamer is volstrekt onvoldoende. Met dit boek over de liefde is zij genomineerd voor de ACO Literatuurprijs. Doeska Meising. Ik lees het niet meer, ik kan het niet meer lezen. Want daarvoor vind ik het en te grappig
en te droevig. Het gaat over twee vriendinnen, maar de een verlaat de ander. Voor een man, notabene. De geschiedenis loopt niet helemaal, maar wel enigszins parallel met uw eigen geschiedenis. Hoe is het daar trouwens mee? Gaat het weer goed met de twee vriendinnen die uit elkaar gingen? Als u Xander Schutte bedoelt, ja, het gaat voortreffelijk tussen Xander en mij. Ja. Want die balancerende jonge moeders en die roep van de overkant van de Vijzerstraat: mooi boek! Denk ik, daar doe ik het voor. Ja. En toen heb ik dat boek geschreven en ik vond het werkelijk niks, helemaal niks. En ik had al het eerste hoofdstuk geprint en dat was al helemaal beduimeld, omdat ik... Maar ik dacht, doorschrijven. En dan schrijf je maar eens een slecht boek. Dan maak je direct weer een goed boek. Zij zei tegen mij... Ja, maar dit is het beste wat ik over deze materie ooit heb gelezen.